Ooh, Jaden. Yay! Ja? Da? Da? En dan nog daar kussentje. Daar is nog een kussen. Daar is jouw koek. Oh, dit is mooi. Daai liggie interesseer haar verskriklik. Maak oop, maak oop, maak oop. Oeh, dit is mooi. Zo maak je zo. Bij die koffie. Birthday to you. Happy birthday, dear Jaden. Happy birthday to you. Yay! Yay! Kom eens maar hier weg. Nog een kussentje. En zo. Dit is mooi, oma. Ooh. En hier allemaal dat is weer wat een kussentje. Hier zo, kijk eens zo. Nog een. Kom even de koek daar. Ai, oma, ai. Ai, ai. Ai, ai. Oeh, dit is nou te veel. Wat is hierdie? Wat is hierso? Nee, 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 nee.